In het millenniumjaar 2000 kreeg de Kasterijse bevolking een film aangeboden die een indruk moest geven van het Kasterijse leven in al zijn hoedanigheden. Kasterij is altijd een klein boerendorp geweest. Een dorp dat wordt gekarakteriseerd door de tweedeling links en rechts van de provinciale weg en zelfs van de snelweg A73. Voor je het weet ben je het dorp eigenlijk al gepasseerd. Het is daarom verbazingwekkend dat het 800 inwoners tellende dorp het boeiende en actieve gemeenschapsleven zo in stand houdt. Vandaar dat we met de film Kasterij leeft in Vennerij van Toen vandaag aandacht besteden aan het dorp Kasterij. Kastenraai, een stipje op de wereldkaart, de moeite van het bekijken waard. Kastenraai, een klein, van oorsprong boerendorp, gelegen in Noord-Limburg. Een dorp van ongeveer 700 hectare groot, dat gekarakteriseerd wordt door de tweedeling links en rechts van de provinciale weg en sinds enkele jaren de A73. Het dorp telt ruim 800 inwoners. Kastenraai is sinds 1933 een parochie. Rond de vorige eeuwwisseling bestond Kastenraai uit een aantal boerderijen en cafés met de kapel als middelpunt. Nu, anno 2000, is Kastenraai een dorp met een beperkt aantal woningen in het centrum, met een eigen basisschool, gemeenschapshuis, café, kerk en een bloeiend verenigingsleven. Een relatief groot buitengebied met maar liefst 43 agrarische bedrijven. Een actieve, zelfstandige gemeenschap, rustig, landelijk, maar met een duidelijk eigen gezicht. Onze karakteristieke kerk neemt van oudsher nog steeds een centrale plaats in. Midden in de kern van het dorp, zichtbaar vanuit elke uithoek. De toren met zijn uurwerk geeft de tijd aan. En de klokken brengen de boodschap over van rouw en trouw. De kerk heeft nog steeds een belangrijke functie in de gemeenschap van Kasterraai. Als er iets te vieren valt, komt men er samen en is het een ontmoetingsplaats van vreugde. Vreugde is er ook, wanneer er een Kasterijs kindje is geboren, zoals Sanne Takke. Het begin van een mooi leven in een dorp als Kasterraai. Vol trots laten de ouders hun dochter Sanne dopen in onze mooie kerk. Een prachtig gezicht is het natuurlijk, als om het jaar de kinderen van groep 3 en 4 onder begeleiding van de fanfare op weg zijn naar de kerk voor de viering van hun eerste heilige communie. Zo zijn er mensen die uit dankbaarheid in diezelfde kerk een heilige mis laten lezen ter ere van een jubileum. Zoals Jan en Tony Rambachs, die 40 jaar getrouwd waren. Of Har en True Griemers, die al 50 jaar getrouwd waren.
Of gewoon een jong stel, zoals Hans en José Heldens, die hun huwelijk laten inzegenen. De laatste jaren heeft aan onze kerk, een rijksmonument, veel onderhoud plaatsgevonden. Met de financiële en de vrijwillige inbreng van de dorpsgemeenschap blijkt het mogelijk te zijn de parochie en haar kerk een plaats in de gemeenschap te laten behouden. Behouden is ook de heilige Lucia, Johannes en Jozefkapel op de kruising bij de Lollebeekweg. De kapel stond vroeger op het erf van de Wieneplatz aan de Kastelse Berg, waar de kinderen Jansen woonden die het kapelletje 80 jaar lang hebben verzorgd. In 1992 werd dit kapelletje verplaatst naar de huidige locatie. Tru en Koba Jansen waren daar erg blij om. Ja, heel fijn. Want ik was anders bang dat het helemaal onderkwam. Als we er hadden gebleven, hebben we het kapelletje nooit afgegeven. Maar ja, nu ben je vertrokken, worden we heel bang dat het verloren ging. Dat het niet meer onderhouden werd. Voor de vele fietsers die er dagelijks passeren, is het even een rustplaats en tevens een plek om hun gedachten te laten gaan. Vroeger was dat in slechte tijden en bij ziektes een traditie. Een andere traditie, die weer in ere hersteld is in Kasteraai, is het feest van Sint Maarten. Met brandende lampions trekken de vaders en moeders met hun kinderen door het dorp. Ze zijn op weg naar een arme bedelaar, die het heel koud heeft. Ja, zelfs Sint Maarten te paard is ieder jaar weer in Kasteraai. Als het houtvuur brandt, worden de kinderen getrakteerd op warme chocomel en wafels. Zo wil de traditie het. Van een heel andere traditie zijn natuurlijk de Kasteraayse sportverenigingen. De oudste is handboogschutterij De Batavieren, opgericht in 1910. In 1928 al wist zij als eerste Venraayse handboogschutterij een beker in de wacht te slepen. Café Kuipers dient al meer dan 70 jaar als clubhuis. Van datzelfde clubhuis maakt ook biljartclub De Ketsers gebruik. De ruim 30 leden van deze club spelen hier voor de gezelligheid hun partijtje biljart. Maar ook worden hier de competitiewedstrijden en toernooien gespeeld. Zondagsmorgens wordt er nog vaak gekaart, gezellig gekletst en een borreltje of piltje gedronken. De voetballers van SV Kasteraai zijn eveneens graag geziene gasten. Hoewel natuurlijk hun sportieve prestaties op sportpark Heesakker liggen. Een sportpark dat samen met Oerlo wordt gebruikt. Van Kasteraai, de ballenjongen. Die zal keurig netjes de bal overhandigen, zodat deze wedstrijd direct een aanvang zal nemen. De dames van de korfbalclub SVC spelen hun wedstrijden nog steeds op het eerste sportpark. Sportpark De Kamp aan de Kasteraayse weg. Tegenover het sportpark Heesakker spelen de leden van tennisvereniging Oeika hun partij tennis. Deze nog jonge vereniging begint steeds meer aanhang te krijgen en wordt steeds populairder.
nu we het toch over sportactiviteiten hebben, in de praktijk voor fysiotherapie en fysiofitness Kouveld komen veel Kasterijse mensen, deels voor behandeling bij de fysiotherapie en deels om hun conditie op peil te houden. Ruiterclub De Eendracht in Castenraai is altijd populair geweest. De vereniging werd reeds in 1927 opgericht. In 1967 werd de paardenvereniging uitgebreid met een ponyclub. Eigenlijk logisch, want van oudsher al is Castenraai een agrarisch dorp waar toentertijd veel met paarden werd gewerkt. Tegenwoordig is het geluid en beeld van een paard nog steeds vertrouwd in het dorp, maar dan als hobby, in allerlei variaties. Beroepsmatig is er nog altijd een fokkerij en mennerij. Aan de Kasterijse weg is een paardentandarts gevestigd. Een uniek beroep. In de jaren 60 en 70 kreeg Kasterij te maken met de ruilverkaveling, waardoor de gemengde bedrijven zich steeds meer gingen specialiseren. De bekende werkpaarden van toen verdwenen. Zij werden afgelost door zware en moderne landbouwmachines. Vandaag de dag zien we de 2 Kastenrijse loonwerkbedrijven in actie om het land te bewerken of als er geoogst moet worden, vaak van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Vooral in de akkerbouw, waar een breed scala aan producten wordt geteeld, zoals bijvoorbeeld bieten. De vele hectare snijmais die we overal zien, wordt met behulp van hakselmachines en vrachtwagens binnengehaald. De mais wordt in grote betonnen sleuvensilo's ingekuild. 's Winters wordt deze mais gebruikt als veevoer, wanneer de dieren op stal staan. Aardappelen worden vaak geteeld op contract en zijn meestal bestemd voor de aardappelverwerkende industrie. Het rooien gebeurt volledig machinaal. Maar het kan ook wel eens tegenzitten. Wil de oogst niet mislukken, dan moet er soms gerooid worden onder de meest extreme omstandigheden.
Vanaf de jaren 30 is Kasterij pas echt gaan groeien. Enkele historische boerderijen uit de beginjaren zijn nog bewaard gebleven. Geleidelijk is het dorp gegroeid tot wat het nu is. Nieuwe wijken zijn ontstaan. Momenteel telt Kasterij ongeveer 250 woningen. De mogelijkheden tot uitbreiding zijn beperkt. Toch biedt het de inwoners van Kasterij de ruimte om in alle vrijheid gezond te kunnen leven. Men kent elkaar, komt elkaar tegen en men maakt een praatje. In het dorpsgezicht is de land- en tuinbouw en veeteelt duidelijk zichtbaar. Het zijn vaak gespecialiseerde bedrijven met veel kennis en waarin veel is geïnvesteerd. In de rundveehouderij zijn er momenteel enkele bedrijven in Kasterij, zoals mestveebedrijven en melkveehouderijen. Met name in deze sector staan de dieren 's zomers in de weilanden en 's winters op stal. Het melken gebeurt vandaag de dag met geautomatiseerde melksystemen. In tegenstelling tot de melkveehouderijen staan de dieren van de mestveebedrijven over het algemeen het gehele jaar door op stal tot ze naar de slachterij gaan. De varkensbedrijven zijn ruim in de meerderheid. De meeste bedrijven zijn tegenwoordig zogenaamde gesloten bedrijven. Het voordeel van dit systeem is dat de dieren in één bedrijf blijven van geboorte tot en met de levering aan de slachterij. Alleen bij overcapaciteit worden er biggen uitgeleverd. In de pluimveesector is Kasterij eveneens goed vertegenwoordigd. In deze volledig geautomatiseerde stal worden eendagskuikens geplaatst die in 18 weken opgroeien tot volwassen jonge leghennen. Per jaar worden er vanaf dit bedrijf 250.000 jonge leghennen afgeleverd. Hier zien we 4 tot 5 volwassen legkippen die in zogenaamde kooihuisvesting zitten. Ook in dit moderne bedrijf is het voeren van de kippen en het verwerkingsproces van de eieren volledig geautomatiseerd. Bij de kalkoenhouderij worden de eendagskuikens direct geplaatst in de stallen. Na 4 weken worden de hennen van de hanen gescheiden voor het afmesten. De hennen worden geleverd na ongeveer 17 weken. Hanen blijven langer, zegt Mart van Os. En die zitten dan tot ongeveer 20 weken. En als je dan goeie hebt, dan weegt die ook 20 kilo. Maar als ze 19,5 zijn, dan is het ook al dik in orde.
Maar niet alles is grootschalig. We zien toch ook weer de vertrouwde scharrelkippen en schapen terug in onze mooie omgeving. Bloemen zorgen voor kleur in het landschap. De laatste jaren zien we het steeds vaker. Bloeiende tulpen en gladiolenvelden in Kasteraai. Het dorpsbeeld heeft dan veel weg van de bekende Bollenstreek in Noord-Holland. In tegenstelling tot de tulpen worden de bloemen van de gladiolen er vaak uitgesneden voor de verkoop. Een heel karwei met veel handenarbeid. Uiteindelijk blijven de bollen en knollen als eindproduct over. Ze worden gewassen, gesorteerd en verzend klaargemaakt voor export. Anno 2000 is ongeveer 25% van onze beroepsbevolking werkzaam in het land- en tuinbouwgebeuren. Dat varieert van beroepsmatig tot seizoenarbeid. Het traditionele seizoenwerk begint meestal in het voorjaar als de asperge weer uit de grond moet. Bij goed weer wordt er met man en macht gewerkt. Want de klok tikt verder. Het witte goud, zoals de asperge ook wel genoemd wordt, moet daarna nog eerst gewassen en gesorteerd worden voordat hij geleverd kan worden. Alle hens aan dek dus. Wat de aardbeienteelt betreft is het niet anders. Kwaliteit, tijdsdruk en personeel spelen hier eveneens een belangrijke rol om deze populaire zomerkoninkjes te oosten. Aldus Wim Jeuken. Dit zijn de minis, dat zijn werkkleine arbeiders deze. En zo moeten ze uit elkaar gesorteerd worden. Dus de plukkers doen dat al op de kaart zoals ze bezig hebben daarvoor. En ik kijk die allemaal na nog. En ja, zodoende proberen dan toch een goede kwaliteit op de veiling te brengen. En het is veel werk, maar het is tot op heden een rendabele zaak. Een vrij nieuw product in de volle grondgroente is de courgette. Een groente die eigenlijk meer voorkomt in de tropische landen. Maar tegenwoordig wordt deze groente ook in Kasteraai geteeld en verwerkt. Preiteelt daarentegen zien we veel in Kasteraai. Jaarlijks worden tientallen hectaren aangeplant. Met een speciale machine worden de volwassen preiplanten in het najaar gerooid. Op het bedrijf worden de planten gesorteerd en veiling klaargemaakt. De Kasteraayse jeugd is in de sector land- en tuinbouw een belangrijke schakel.
We zien ze het hele jaar door in hun vrije tijd overal de helpende hand bieden. Zoals hier in de glastuinbouw, waar komkommers worden geteeld. We telen 3 keer en ook wel eens 2 keer. Dat is een beetje afhankelijk vanaf hoe dat teelt gaat verlopen. Daar hebben we de mogelijkheid om daarin te kiezen. De bedoeling van al die werkzaamheden is duidelijk. Men wil graag een zakcentje bijverdienen voor vakantie, de disco, kermis of carnaval. Zoals in zoveel plaatsen leeft het carnaval ook in Kasteraai. Al sinds 1957 een jaarlijks terugkerend feest van gein en plezier, voor jong en oud. Traditioneel begint het eigenlijke carnaval in de kerk op zaterdagavond. Maar de prins en aanhang brengt ook ieder jaar beleefdheidsbezoeken aan zieken en bejaarden. Dat is nog heel veel bij mogen komen. Ik hoop het ook. We zien er ook heel zuinig op. Hoogtepunt is natuurlijk de optocht op carnavalszondag. De boerenbruiloft wordt ieder jaar georganiseerd door een van de buurten. Onderscheidingen horen bij carnaval. Ieder jaar wordt de beste knuppel uitgereikt aan iemand die zich verdienstelijk heeft gemaakt voor de Kasteraayse gemeenschap. De laatste zondag van augustus is het in Kasteraai kermis. Deze relatief kleine kermis heeft van oudsher een eigen betekenis. Kermis betekent een familiereunie. Voor de leefbaarheid is het van groot belang een eigen kermis te hebben. Het is een ontmoetingsplek, iets eigens van het dorp. Buiten dit alles kent ons dorp sinds enkele jaren een ander dorpsfeest, de zogenaamde bierfeesten. Een initiatief van alle verenigingen. 'S Morgens is er de bekende zeskamp. Hierbij strijden buurten tegen elkaar in diverse spelen, waarin inzet, behendigheid en tactiek een rol spelen. Maar het belangrijkste doel is plezier. Stoppen of niet? De groepen, variërend van jong tot oud, zijn vaak uitgedost in allerlei leuke creaties.
'Smiddags is er de hobbymarkt. Bij het traditionele bierpulsschuiven gaat het erom wie zich recordhouder mag noemen. Dit is snel gaan hoor. Oh, 3,26 meter. 3,26 Ja, ja. De feesten worden erg druk bezocht, zijn erg gezellig en ondanks het korte bestaan al niet meer weg te denken uit het Kastenraayse leven. Weg te denken is natuurlijk ook niet meer de jaarlijks terugkerende wandelvierdaagse in Venneray, waar de Kastenraayse jeugd massaal aan meedoet. Ieder jaar weer winnen ze wel een prijs. Voor deze prestatie worden de deelnemers in het dorp beloond met een muzikale serenade door de fanfare. Onze fanfare is in de gemeenschap van Kastenraay een onmisbare schakel. Deze relatief jonge vereniging is niet meer weg te denken uit het sociale leven van Kastenraay. De fanfare geeft altijd acte de présence, of het nu gaat om serenades, concerten of het opluisteren van evenementen. In 1998 kreeg de fanfare een nieuw vaandel. Tijdens de inzegening in de kerk kreeg het veel bekijks. Stichting Jeugdwerk organiseert allerlei activiteiten, zoals het doelweekend en rollenbal. Maar het populairst is de jaarlijkse playbackshow voor de jeugd van 9 tot 15. Voor de kleintjes is het natuurlijk ieder jaar spannend als Sinterklaas zijn intocht doet in Kastenraay. Een jarenlange traditie die veel waardering kent.
De Wis is dan stampvol met enthousiaste kinderen die samen met Sinterklaas en zijn pieten een heerlijk middagje beleven. En daarom is de Sinterklaas nu hier met andere zwarte pieten. Ik kom heel snel op de fiets, zoep, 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 met de pepernoot. Veel waardering is er ook voor het vele vrijwilligerswerk in ons dorp. Bij alle verenigingen, activiteiten, school en kerk zijn vrijwilligers actief. Als we even kijken hoe alles ruilt en zeilt anno 2000, is het ongelooflijk hoe veelomvattend deze inzet is. Van peuterspeelzaal tot ouderenwerk. Je kunt er niet omheen. Zo zien we op de laatste schooldag dat alle peuters met hun begeleiders met paard en wagen naar de Kasselse Berg gaan om er te spelen. De Limburgse vrouwenbeweging van Kasterij organiseert op haar beurt ook een aantal activiteiten, zoals bijvoorbeeld de Vlooienmarkt. Jack Wismans, opletten, dit heeft iets met circus te maken. Daar hebben we ervan. Egel is mooi. Niemand meer dan egel. Potverdorie. Egel de eerste maal, de tweede maal. Werk op. Al helemaal ingeburgerd is de kerstavond met de ouderen. Een jaarlijks terugkomende happening die veel indruk maakt op deze bevolkingsgroep. Gezelligheid en de sfeer is hier de rode draad. De ouderen van Kastenraai zijn zelf ook erg actief. Onder de naam Ouderenvereniging organiseren zij een aantal activiteiten met als doel hun vrije tijd gezamenlijk zo gezellig mogelijk door te brengen. De sociale contacten zijn hierbij erg belangrijk. Om diezelfde reden zien we regelmatig een delegatie van de Zonnebloem op weg naar alleenstaande bejaarde mensen van Kastenraai. Zoals hier bij mevrouw Truus Thielen. Deze
zomervakanties was, van de zonnebloemen, die zijn helemaal aangepast op mensen die wat beperkingen hebben. Ja. En dan even een witte kelkje Zelfs op de kinderen wordt regelmatig in beroep gedaan. Ze brigadieren en vouwen en nieten de schans. Wekelijks wordt dit blad door vrijwilligers gemaakt en verspreid over het dorp. Kijken we naar de verenigingen in Kasteraai, dan valt het meteen op dat deze eveneens actief zijn in allerlei nevenactiviteiten. Er is voor iedere club veel inzet nodig om financieel het hoofd boven water te houden. De leden van Fanfare en Ruiterclub verrichten seizoenwerk op de groenteveiling in Grubbevorst. Zo is er de inzameling van oud papier, de oud-ijzeractie, de vlooienmarkt, het oberen met carnaval en kermis of de verkoop van bloemen met moederdag. Dit is staande. Ja, haast op tafel te zetten. Ja, dank je. Alsjeblieft. Oh ja. Met gezamenlijke inzet van de dorpsbewoners is in de 80er jaren gemeenschapshuis De Wis verbouwd en uitgebreid tot een multifunctioneel gebouw. In Kasteraai is dit gemeenschapshuis van onschatbare waarde. Het is tevens de thuisbasis van toneelgroep Vondel. Geregeld kunnen we genieten van haar acteertalenten. Iemand van de klasse weet altijd wanneer hij te vertellen. Ik ga om jouw verdriet te besparen. Ben je er geworden? Ja, kom, maak maar dat we weg. Ik ben gestuurd door de mannen in die zwarte wagens hier voor het huis. Ja, dat was. Achter het huis staat ook nog zijn auto. Nieuw voor Kasteraai is de Red Valley Country Line Dancers Club. Deze jonge vereniging beoefent hier de uit Amerika overgewaaide country en western danssport. Uniek in de Wis is het jaarlijks kerstconcert met de fanfare in samenwerking met de 3 zangverenigingen, het herenkoor, het dameskoor en het jeugdkoor Kajeko, bestaande uit kinderen van de basisschool. De basisschool De Stek is de enige school in Kasteraai. De school neemt in de gemeenschap een belangrijke plek in. Vanaf 4 jaar komen de eerste kleuters bij juffrouw Riet. Ze worden meestal nog een tijdje door vader of moeder gebracht. De overgang naar de basisschool verloopt heel vanzelfsprekend. Iedereen kent elkaar. De Stek is een relatief kleine school met ruim 100 leerlingen. Het biedt een vriendelijk en veilig klimaat met orde en een basis voor een goede ontwikkeling. Alle facetten van het jonge leven komen op school aan bod. Om de 4 jaar wordt een musical georganiseerd, waar de hele school aan meedoet.
De wis is dan tot de laatste plaats gevuld. Buiten de school kom je als kind ook duidelijk aan je trekken. Allereerst kom je op straat altijd wel jeugd tegen. Lekker buiten spelend of samen op een van de speelvelden. Als je 12 à 13 jaar bent, is de schoolperiode in Kastenraai voorbij. Met een zware boekentas en een nette grote fiets begint een nieuwe fase in het leven. Deze jeugd trekt dagelijks op de fiets richting Venray of Horst. De veilig beschermde wereld maakt plaats voor de grote wereld. Trouwens, de inwoners van Kastenraai zijn eveneens voor de meeste voorzieningen aangewezen op de omliggende plaatsen. Wel hebben we een Chinees restaurant. Ook frietkraam Het Klumpke is een begrip in Kastenraai. Voor een frietje, ijsje of snoep kan iedereen bij Constantijn en Moeke terecht. De rijdende winkel komt een aantal keren per week langs. Vooral voor ouderen een uitkomst. Ja, chocola en de magerjoghurt. We laten maar wat zien, dan moeten we nog even aflag maken. Op enkele plaatselijke bedrijven kun je nog producten van eigen bodem kopen, zoals groente en fruit. De fruitteelt is van oudsher bekend in Kastenraai. De vroegere hoogstamboomgaarden zijn vervangen door laagstam, zodat het plukken eenvoudiger gaat. Maar het belangrijkste, meer opbrengst per hectare. Het varieert nogal van ras tot ras. Bijvoorbeeld Jonegold, ja, die kunnen in een goed jaar kunnen er 70 ton van plukken. Maar er staat tegenover bijvoorbeeld net als Elstaar, die plukte maar als je die gemiddeld zeg maar 35 ton plukt, dan doet het al vrij aardig. Groothandel Walter Freshfood daarentegen levert alleen producten die hoofdzakelijk bestemd zijn voor de horeca en restaurants. Bij polierbedrijf Flipsen kan men terecht voor een uitgebreid assortiment aan versproducten, specialiteiten en partyservice. Groothandel in wild en gevogelte is eveneens een belangrijke activiteit. Het is dan ook niet verwonderlijk dat de Kastenraaise jagers, die de wildstand op de gronden van de parochie Kastenraai reguleren, na een dagje jagen het wild en gevogelte afleveren bij poliersbedrijf Flipsen, uiteraard tegen betaling.
Saweco draagt als toeleveringsbedrijf een steentje bij aan de sector land- en tuinbouw. Ze voorziet de boeren van land- en tuinbouwbenodigdheden. Het bevoorraden van mengvoeders aan de veehouderijen gebeurt met moderne bulkwagens. Buiten de land- en tuinbouw zijn er nog enkele andere bedrijven gevestigd, zoals Alcast, een bedrijf dat aluminium en kunststof ramen en deuren produceert. Om rijvaardigheid te leren hoeft men echt niet buiten het dorp te gaan. Bij de plaatselijke autorijschool kan men terecht voor diverse rijopleidingen. Er zijn ook mogelijkheden om creatief bezig te zijn in kasterij. Wil je naai- en knipcursus volgen of gewoon professionele hulp hebben bij het maken van eigen kleding, dan kan men terecht bij Cassandra Fashion. Ieder jaar volgt een aantal leerlingen van de hoogste klasse een cursus toetsvaardigheid bij QWERTY, een bedrijf dat gespecialiseerd is in het geven van computeropleidingen voor zowel zakelijke als privédoeleinden. En als je het niet weet, dan moet je. Ik doe het nou op zijn kaas. Het zijn allemaal kaasen. Aan de Lollebeekweg is er nog een dierenpension gevestigd. Hier kan men met een gerust hart zijn huisdier laten logeren of laten verzorgen. In het ontgrindingsgebied De Diepeling in Klein-Oerlo wordt momenteel nog volop grind gewonnen. Straks, als het ontgrindingsproces voorbij is, wordt het een stiltegebied met een grote plas water met groen eromheen. De dorpsraad hoopt dat er te zijnertijd fiets- en wandelpaden aangelegd kunnen worden, zodat Castenraai weer een natuurgebied rijker is. De landelijke omgeving van het dorp is trouwens toch al uniek. Het biedt de inwoners van Castenraai letterlijk en figuurlijk de ruimte om in alle vrijheid hun hobby uit te oefenen. Mooi zo, hè? We kunnen 3 setjes zo maken. Heerlijk wandelen en genieten van de natuur kan men in de Kasselse Venne, een prachtig klein natuurgebied van circa 70 hectare. Het gebied bestaat uit broekbos met kleine veenputten, waaraan droge weilanden grenzen met vrij lopende paarden. Vroeger liep de Lollebeek door deze venne, maar door de ruilverkaveling is de beek verlegd. Mart Strijbos en Wiel Smits kunnen zich dat nog goed herinneren. Hier loopt ze, dat water. En dat is allemaal water wat eigenlijk van die oude beek daar naartoe stroomde. En dan gunst kreeg weer aan de weg dat tussendoor liggen, dan kost het water niet op, maar dan stroomde het dus dekkend op terug
tot op het Horster zo wat. En dan gaat het er wel links overheen. Waar die kluten gaat er allemaal zien. Daar stroomt het water er weer over. En dan zit het de rest van de broek blank. Enkele jaren geleden is er in samenwerking met Staatsbosbeheer een prachtige wandelroute aangelegd. Het gebied is zoveel mogelijk in de natuurlijke staat gehouden, zodat de route meestal alleen te bewandelen is met goede schoenen of laarzen. Maar je wordt dan ook beloond met vaak mooie bloemen en zeldzame planten. Het geluid van dicht bevolkte paddenpoelen is alleen al een wandeling waard. Je hoort en ziet vele soorten vogels in dit stukje ongerepte natuur. Het Kasterij van nu is qua woningbouw een mix van oud en nieuw. Waar eerst een winkel, annex café was, is nu een Chinees restaurant. Het Boerenbondgebouw kreeg een andere bestemming. Café Cupers heeft al die jaren stand gehouden. In ons dorpsgezicht is de land- en tuinbouw en veeteelt nog steeds duidelijk zichtbaar. Het verleden en heden is hier ook duidelijk te zien. Dit alles maakt Kasterij tot wat het nu is, een dorp met een heel eigen gezicht. Dit kleine stipje op de wereldkaart was de moeite van het bekijken waard.